Goeie, en welkom bij het muzikale dwarsplein van Friesland. Je hoort bij de tweede aflevering van dit nagelnije seizoen. De optredens van Papa J en de Holy Rollers, singer-songwriter en Big Beef Sauce. En we zullen het haar oer, Lied en de dichters. Noorden wie live, Noorden wie live, Noorden wie live, bij Willem de Vries. If the good Lord don't like our rock and roll, Amen. let my drummer Preach. take control. Sticks and stones, don't break no bones. See what you're doing when you're shaking them hips. There's some aggressive beauty with your eyes. I see you get out of off on the kind of freaks. You're not out to miss. I come by really good. You got step by step, getting better every day. Everybody loses control when a robber goes on the stripper ball. Get ready. It's time. Let's dance. Or die. Step left, step right. Twist, swing it, dynamite. Can you feel the burn? Oh yeah, that's right. Moving to the front, party in the back, kicking angles, breaking backs. That's good. I do my white boy dance in my tight sweat pants. I'm a trailer monkey on a working class. I can still hear him say, Stop fucking around. get ready. It's time. Let's dance. Or die. Dance, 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 dance. Hey, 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 I do the red, I do the dry, I do the dead, that's what she got. Ja, na je album is uit van deze drachterbands bij me hun treien. En ze hieten, ja, prachtige namen trouwens, Papa J en de Holy Rollers. Het album zit wel op de streamingstjenesten en dat heet Cancelled. Ja, geweldig nou. Leuk dat ze erbij bent. Noorderwien dus weer op deze Wensianne. Daar waren ze ook nog een optreden krijgen van singer-songwriter Anne. Maar eerst even een oor verhaal. Het had mij poëzie te krijgen, maar ook mij muziek. Het is in de Tjerke van Weidem en het wordt houden 14 september. Ik had oer de derde dichters. Dat klinkt zwier, dat hoeft het net te wijzen. Poëzie, centraal. Want ik ben bij de twee initiatiefnemers West. Siet Wiersma en Lubbert Jan de Vries. In Weidem. Zet
de lichter een tikje heger. En dan je precies inrieden, want sis maar hier. De wind verwaait zijn wudden tussen de groene loffen. De aanbieten wudden vallen in stikjes, in bakjes, die telt worden zullen in opstapelen varianten. De nummers en de letters vormen een verbinding naar een toekomstig bestaan. Het is de baas, de wudden een tikje op te lichten. En daaronder het belang van heel verwaaide wudden in boeken als ploegizes waarom te vinden. Wij horen hier in deze geweldige kerken een dichtersdeclamatorium en net zomaar een dichtersdeclamatorium, een derde dichtersdeclamatorium. Wij gaan een list maken, Marius Traien, Gouden Lieve Kok, de widow van dichter Abel Oorstra, Siets en ik, we gaan een list maken. Of eigenlijk had Siets een list maken, maar eerst 10 dichters die in de laatste 10 hier stonden binnen, die net meer onder ons binnen. En ja, die dichters hadden poëzie, die wordt net meer voordroegen door de dichter zelfs. En 10 uur voor die list hebben we een list geersteld Marius Traien van libbene dichters die werken voordragen gaan hier in deze prachtige kerken op 14 september. Een aantal dichters betocht werd ik echt een persoonlijke relatie met hier. Dan ben ik een aantal grote dichters stolende Arune jaren. En we moesten natuurlijk wat behind houden. Dus de selectie hier wel breder wijzen kennen, ik wil groter wijzen kennen. En we hopen dat we takken meer gewoon verder gaan en dan komen al die stemmen wel aan bod. Maar ja, deze wat wie er? Alve, Tolve? Tolve derde dichter. We eerst 10 Ja. en dan ben later, toen zijn we tijdens een list van, oh wacht, die en die. En want Jos heeft er nog wat tussen gescoot. En toen kwamen we op 12, maar toen heb ik zijn, nog maar we ophouden, nog maar we stopje, want we zitten aan met 16 en dan wordt de voordracht, maar ik, het barn zelfs, dat wordt te lang. En dan moest vanzelfs de dichters die het voordragen gaan, ja, dan moest ik een beetje in verhouding houden. Dus de moest om stuit maar stopje, want dan was er in door de hoorn. De legendarische skiergot onthilligt knippend lidden. Tarzan die Apeman besjocht op zijn troon het schouwspul. De gouden keutels van JC werk je uit de voegen squirrend. To be or not to be, Marlon Brando als vlees worden schepper. De deer van het lippen reist van Channel 1 en X. En de schonken van de Hingeman Donsje, liekers twee rietswiepjes die het geniet voor sissen. Priorus van de 21ste eeuw, twee dronken vrouwen bevredigen die mythe. En de special kill LC is nonsens. Higenoord van het kieteljen van vrouwjes hogen. En een erotisch universum prikkelt de luzen in de pelzen. En de heilige iertslakken krollen als losbrutse mirages om de stompe ekels van de poëzijkritiek. En het Hollandsk voorhoedje van de redepinnen rekt vol vuur. Het beziekt nog 1 keer de Spaanse kraag te vernietigen. Maar het jongen voor de kerken jouwt nog geen vrije eenheid. ...14 september. Op een snij, uiteraard. Snij te midden. Derde dichtersdeclamatorium in de Johanneskerken in Weidum. Taxi. Staat online. Project Bela met Lorianne. Let's go.
zit in een taxi, onderweg naar huis. Met jou zo ver van thuis. In Noord zit niet in Zuid. Wine slow en voel de... Ik zit in een taxi, onderweg naar huis. Met jou zo ver van thuis. In Noord zit niet in Zuid. Wine slow en voel de vibe. Ik aan tijd tussen jou en mij. Het is laat, dus we halen er een taxi bij. Ga je terug naar huis of ga je mee met mij? Vaak tot laat, zo leven wij. Liefde van jou binnen handbereik. Toch kan het soms anders zijn. Pak een taxi naar Berlijn. Big game, step up, one time. Dit is Friesland, bro, geen Amsterdam. Ben alweer in de studio voor dagenlang. Aan het koken voor die nieuwe hit, choose één plan. Wil je samenwerken naar de top, bro, kom dan. Het werk in muziek duurt echt heel lang. Sloop al die tunes, ben nog steeds niet bang. Want ik kijk niet meer wat een ander kan. En mijn focus op het team, ook al duurt het lang. Ik zit in een taxi, onderweg naar huis. Met jou zo ver van thuis. In Noord zit niet in Zuid. Wine slow en voel de... Ik zit in een taxi, onderweg naar huis. Met jou zo ver van thuis. In Noord zit niet in Zuid. Wine slow en voel de vibe. Stefan de Vries, oftewel Big Beef Sauce hier in de studio. Mooi, jong talent hier een plakje te jam. Dat geldt ook voor het Leerfestival. Morgen is het wedstrijd 4, de finale. Dat is net alleen in Neushoorn, maar ook bij jou op televisie. En de vastzitter is Joert Buijs. Pieter de Boer, mooi dat is de best. Welkom, jongen. Ja, mooi dat ik weer kom, mooi Willem. Van Leer best altijd welkom. Nou, dan komt hij eerst van de iPop natuurlijk. Ja, zeker. En nu zit ik hier uit namen van Lier. Dus dat is een mooie combinatie, vind ik altijd. Van, nou, je bent altijd maar de Friestalige muziek dwaande. Zowel als bij iPop en nu hebben we Lier. En dat is wel erg leuk om te doen. Die cultuur en het Friestaligheid moet gewoon bestemd doen. En toch een heel oor feestje, hè? Zeker, maar ik ben net eigenlijk. Het is eigenlijk, ik krijg het festival daar, vind ik. Je hebt zo'n acts weer op het podium staan en ze moeten daar wel heel snel presteren vanzelfs, want ze hebben in je nummer. En bij iPop hier is natuurlijk altijd de hele dag maar 15 acts. Dus er zit natuurlijk verschil in, maar het viel ik wel, zat je nou aan het organiseren, maar ik wil als een festival eigenlijk. Ja. Ik draai ik terug al een tijdje bij, maar Liert. Ik weet dat de organisatie al hier dewane is om de deelnemers wat jonger te krijgen. Dat is dit hier slagen, hè? Ja, fantastisch. Ik denk dat dus een gemiddelde leeftijd 20 is. Dus dat is echt... en het kwaliteit is ook heel heeg. Dat is ook fantastisch. Ja. Kun je dat verklaren? Ja, natuurlijk. Jim Burk je er al heel lang hoor. Maar de tijd wordt mij hard, denk ik. Hè? Ja, ik denk dat de trend al inzetten is 2 jaar te back. Maar Melissa Panner, wie toen woon, nou, dat vond ik weer toen ik ergens in de 20. Toen hebben vrienden hier natuurlijk Vegenbaard gehad. Jonge muziek, grappige teksten. Dus ik heb het idee dat de jeugd dat mooi krijgt op de eerste manier. En dat nou terug uur komt, weet ik niet. Maar ze melden hun wel om terug bij Liert. En dat is wel heel erg mooi. Ja, en was het een producers, zeker bij de nieuwe generaties, de twataligheid, hè? Je hebt bij een van de finalisten een Anna Spark, die doet zowel Engels, maar ook een Friese taal erbij. Dus vooral de combinatie, hè? Het is net meer, ze zeggen dat ze er helemaal van kiezen, vaak maar gedeeltelijk, heb ik het idee. Ja, nou, bij dit voorbeeld, bij Anna Spark zeker. Maar die het haar roots in Friesland leest. En die zat ik ook waarom naar mijn memmetaal. En dat vind ik wel heel mooi. Want schijnbaar loopt dat toch dicht op bij haar hart. Waardoor ze toch meer haar daarin uitzieken. Maar de oren zoals finalisten vind ik wel dat er een tussen zit, die ben ik echt wel dwaande mooi, volle meer Friestalige muziek. Ja. En dat is natuurlijk ook een stukje wat we als Lied graag mooi willen. Van gaan terug in de Friese taal en gaan daar je albums in maken, en gaan daar meer nummers verschruwen en zwaar dat we weer een grotere meerskip krijgen maar Friestalige muziek. Ja, maar toen had het natuurlijk wat te krijgen met de echte internetgeneratie, de Instagram-generatie, de TikTokkers natuurlijk. Dat is heel internationaal, dus vaak Engels, zeg ik nog wel natuurlijk. Ja, misschien wel meer als ooit dat het uniek is dat die jonge generatie met Fries gewoon komt. Hè? Ja, ik vind het prachtig dat baat. En ik vind het ook heel grappig dat het zo is, maar de socials, de 2 jongsten, die hierna de minste publiekstem, ben wel in de finale kamer, die hebben het minste op de socials dienen. Ik heb weer het idee dat de jeugd weer wat veromgeeft van de socials. Is dat een kanteling van die gevoel? Ja, volgens mij wel. Ik denk dat zij ben echt dwanen met het product muziek. Echt zien van hoe kunnen we goede, leuke muziek maken. En ik heb het idee dat ze de socials een beetje varen laten. Natuurlijk helpt het je in je carrière, dus ze moeten het net helemaal varen laten. Maar ik heb het idee wel dat ze meer dwanen binnen echt met het product muziek. Ja. Hoe denk je dat met Liert? Hoe belangrijk ben daar de socials voor? We sturen het uit op televisie, we doen het met de radioglokken wordt mij.
Maar mij met vrolijk verkepen op de YouTubes en de Instagrams van deze wereld. Nou, we hebben dit hier wel echt inzetten op de socials. Dus de Instagram, de Facebook. Wij doen net op TikTok, maar gewoon de 2 oude dingen. En uw site vanzelfs. Ja, het mooiste het zijn. Dat is je trap, hè? Het is een old school. Ja, hè? ja, dat is- dat- Vooral Facebook. Ja, toevallig kreeg ik een fototas die met een sticker van een oude band. Daar stond de Hives-pagina nog op. Dus ik denk, ja, zo snel git dat dus inderdaad. Ja. En de band, of de jeugd, die had eigenlijk net meer de Facebook. Maar die zit echt op de TikToks natuurlijk. En ik weet net dat wij daar maar liet al een taal binnen. Maar we zijn wel druk dwaan om de socials weer op te krijgen. En het wat hipper te maken. En het meer naar de jeugd te lopen. En daar is juist denk ik de kanteling dat er volle meer jeugd naar lied komt. Ja. Dit hier, ik merk de vakgen kregen de deelnemers, de finalisten vaak nog wat ondersteuning. Ze kregen nog wat cursussen en dat soort dingen. Wat doe je dit hier met deze finalisten, zeg maar? Nou, wij hebben 2 weken geleden hebben wij een workshop daar gehad met Marcel Smit. Maar Janneke Brakels, die zit al een heel skof bij Lied, voor de zang vooral. Twee keer in meer dan uit de muziekwereld, hè? En Jelle Broersma, Jelle B. van vroeger. Daar hebben we een dag de finalisten bij elkaar gehad. En dan hebben een dag met elkaar zitten en eigenlijk wat een masterclass gehad. En daar konden ze tips en tricks met elkaar uitwisselen. En daarna ben ze heel creatief aan de gang geweest. En ben ze dwaande maar een nummer te scromen als je nou. Dus dat is ook wel weer heel erg leuk. Ja, een lied. Ja. Krijgen we dan. De winnaar, gaat hij de wereld weer in of niet? Hoe zit het? Ja, de winnaar gaat zeker de verhaal in. Maar u gaan ze natuurlijk naar internationaal, de finalist. En dit hier gaat het iets anders, want we gaan ik weer naar het regiofestival. Maar we gaan dit hier mooi draaien terug naar de omroep. En je pakken dat hier heel mooi op. En dan komt er nog een winnaar uit wie het echt naar het regiofestival gaat. Dus het wordt nog een spannende tijd na Lied. En dus we loeken het even terug eigenlijk. Ja, leuk man. Ja, zin aan. Bevalt het een beetje als voorzitter? Ja, ik vind het hartstikke leuk. Leuk om creatief ik weer bezig te wezen. Ik mag graag bij alles wezen. Nou, zoals een workshop daar ben ik dan ik de hele tijd bij. Mag ik me graag als een ding bemoeien. Moet ik net te volgen, want ik ben natuurlijk voorzitter. Maar ik vind het wel leuk hoe dat al gaat. En ik denk dat het een mooie stap is. Ik werd als het aan het iPop weer omsjuist dat je nou deze stap hebben en dat wij elkaar derde weer vinden in iPop en Lied. Nou, want u zijn winnaar gaat ik naar iPop. Ja. Dus dat, ik denk dat het een mooie verbinding is. En dat Lied zit nog wel een periode dus. De takkomst is wel wis. De takkom, ja, nee, dat bloot altijd spannend voor zelfs. Want wat ik zei, we ben ik maar verbinding dwanen. We zijn een protte dwanen met de omroep, met de provincie. Het is wel een zwieren tijd om zo'n hele productie deel te zetten. En dat is voor de takkomst bloot dat wel even spannend, maar we houden het nog wel even in staan. Het bloedt nu daar. Absoluut. Ja, goed. Nou ja, daarvoor is het een mooi feest. Pieter, leuk dat je wist. Succes, man. Doe ik. Had je nog functie, kist hier lekker Delje aan? Nou ja, ik zal de artiest een beetje begeleiden. Doop is natuurlijk in de green room Dat te treffen we zien. wel, Cor. Dus ik begeleid ze naar daar en naar het podium waarschijnlijk. Internet op alle mogelijke manieren best wel te vinden. Natuurlijk Lied, maar vooral morgen op televisie. De finale. Net stenen maar hinderzoekers had ze willen, maar gewoon de televisie. En dan vermijd je weer een bal van dat prachtige podium in ieder geval. Hoe jong talent spreekt ze trouwens. Ja, je ziet ze. Een singer-songwriter, een producer, een songschreeuwer. En live in Noorderwien. It could be a turning tide, a release of emotion. It could be the breakthrough we're both hoping for. It could be a setting sun that makes us realize there's only one way out. So release me from this misery. So believe me, I can feel your heartbeat in sync with mine. Oh, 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 oh. It could be the breaking light on the waves of the ocean. It could be overnight or in slow motion.
it take to embrace the truth is hanging over us like a dark cloud. So release me from this misery. Ooh. So believe me, I can feel your heartbeat in sync with mine. So release me from this misery. Ooh. So believe me, I can feel your heartbeat in sync with mine. My eyes are locked on yours, hoping for a spark that won't come. We should unlock the doors, open up the way to our hearts, light up the dark. Oh, oh, Mooi, lieds, Veske. Ja, eerst het Engels. Aan zit nog in het Nederlands, jongen. Dit is Anne, of Anne. De kijkt hoe ze het uitspreken worst. We kunnen Koen haar een beetje als Anne. Leuk dat jullie er zijn trouwens, welkom. Dankjewel. Was eerst Anne, toch? En daarna werd het Anne. Hoe zit het eigenlijk? Ja, klopt. Ja, we waren gewoon te veel anders. Heel simpel gezegd. Ja, je zit een beetje te googlen. Ja, en niemand kon me vinden. Of nou, heel weinig mensen. Dus dat was een beetje ingewikkeld. Dus toen dachten we gaan het N maken. Leuk dat je er bent. Wie heb je meegenomen? Even de gitarist van... Ja, dit is Frank Verkasteren. Ja. En dat is ook mijn vaste producer. Oké. Ja. Want we gaan praten over jouw album, Comfort Zone. Ja. Die is nog niet zo heel lang uit, denk ik. Niet zo lang, een paar maanden inderdaad. Ja. Wat is het verhaal van die plaat? Nou, ja, heel toepasselijk uit je comfortzone gaan. Dat was zo'n soort ervaring voor je? Ja, ik kwam in een periode terecht dat ik dacht van... ik ga nieuwe dingen proberen, ook muzikaal gezien. En ik heb het gebaseerd op verschillende zones die in een comfortzone zitten. En daar zijn die liedjes uitgekomen. Ja. Vandaag basic natuurlijk, gitaar, zang, dus heel akoestisch. Ja. De plaat is niet heel akoestisch, hè? Niet echt, nee. Maar het is allemaal door Frank ingespeeld. Oké. Ja. Hoe heb je het aangepakt? Met z'n tweeën gaan zitten, schrijven of op een andere manier? Meestal begin ik op de piano en dan maak ik gewoon met akkoorden begin van de liedjes. En dan meestal stukken naar Frank. En dan kijken we daarna zelf naar hoe we het gaan maken. Ja. Dat is het eigenlijk. Hoe heb je het aangepakt, Frank? Lagen er al muzikale ideeën klaar? Of wacht jij gewoon op haar met wat voor ideeën ze dan komt? Echt wel. Zij weet echt heel goed wat ze wil. Dus meestal moet ik gewoon wat dingen maken. En naar aanleiding daarvan kan zij dan zeggen... dit vind ik helemaal kut. Of dit vind ik helemaal niet mooi. Nee. Of dit vind ik heel mooi. En dan zoek je een beetje samen verder. Eigenlijk weet ze precies waar ze heen wil. Ze heeft alleen wat input nodig vaak. En dan gaat ze vanzelf. Produceer jij al lang? Ja, best wel. Ja. Inmiddels toch wel een jaar of 15, denk ik. Okay. Ja. Dat is een hele periode, inderdaad. Ja. Wat was voor jou het belangrijkste om met deze plaat neer te zetten? Het verhaal dus, maar natuurlijk ook muzikaal. Want het was dus even zoeken van wat je precies wilde? Ja, het was wel zoeken inderdaad. En dat is nog steeds een proces. Dus ja, op dat moment... Maar voor mij ben je als muzikant ook nooit klaar, hè? Nee, dat denk ik ook niet. Dus er zijn verschillende fases waar je doorheen gaat. Maar ik was vanuit mijn EP wilde ik iets stevigers neerzetten. Dus dat is het ook wel echt geworden. Maar het was nog steeds zoeken, ja. Hoe begonnen? Achter de piano of met een gitaar? Of... Ja, op de piano inderdaad. En dan gewoon met akkoorden. En dan ga je gewoon een liedje schrijven. Ja. Waar je dan op dat moment doorheen gaat. Ja, dat liedje schrijven heeft jou altijd al geboeid en bezig gehouden? Nou, dat is wel op een latere leeftijd gekomen. Ik heb het vroeger wel altijd geprobeerd, maar het lukte niet echt. En naarmate ik ouder werd en ook meer mijn emoties ging begrijpen... dan ging het schrijven eigenlijk ook veel beter. Ja. Hoe ben jij de muziek ingerold? Ik las ook iets, je hebt ook wel bij koren gezongen? Ja, vroeger inderdaad in kerkkoren. Ja, iets heel anders. En op een gegeven moment ben ik... Een goede basis lijkt mij. Wel een goede basis inderdaad. En op een gegeven moment ben ik gaan studeren in Amsterdam. Ben ik eigenlijk muziek een beetje uit het oog verloren. En
En toen op een gegeven moment dacht ik wel van, dit is wel wat ik moet doen. En toen heb ik mijn scriptie, want ik studeerde marketing, heb ik een scriptie gemaakt van hoe ik mezelf als artiest in de markt moest gaan zetten. En hoe ik dat dan ging doen. En toen ben ik bij mijn label gaan werken. En zo is het eigenlijk een beetje tot stand gekomen. Blijft iets wonderlijks. Hè? Je muzikant ben je creatief bezig. En over nadenken welk deel van mijn leven zit ik. En hoe wil ik dat vertalen naar mooie muziek en melodieën. En dan moet je dat vermarkten letterlijk. Hè? Ja, dus daar kwam mijn studie eigenlijk wel heel goed van pas. Maar wil dat een beetje als het over jezelf gaat? Nee, heel eerlijk gezegd, dat is heel moeilijk voor mezelf. Dan lijkt me handiger om een auto of een fiets te verkopen. Ja, dat is inderdaad dat is een veel makkelijker branche. Ja. Inderdaad. Nou ja, maar dit ligt bij je gevoel, je emotie. En daar krijg je ook misschien wel eens wat negatiefs op of een afwijzing. Ja, nee, dat is inderdaad lastig. Dus nu iemand die mij helpt. Ik denk dat dat beter is. En ik doe het lekker voor andere mensen. Maar voor mezelf heb ik er toch een andere kijk op. En ik denk dat het dan beter is dat iemand anders dat doet. Kan ik me even voorstellen. Ja, wat ik al zei, het ligt heel dicht bij je hart natuurlijk. Toch even, want de plaat is Engelstalig. Ja. Je gaat zo'n een Nederlandstalig liedje doen. Hoe zit dat met dat verschil? Ja, ik wilde eigenlijk altijd Engelse muziek maken. Maar nu ik dat gedaan heb, denk ik van, ik vind Nederlands nu ook wel heel interessant. Dus ik ging Nederlands schrijven. En eerst lukte het niet. En op een gegeven moment vond ik mij draaien en wist ik wat ik wilde maken. Dus dat wordt mijn volgende project. Dat ik in het Nederlands ga uitbrengen. Kom je maar weer. Hartstikke mooi. Goed, we litten gaan nog net gaan. Want we hebben haar super kijkt in het Engels. Je hebt nou Nederlandstalig, noem het maar. Comfortzone, stipt wel op de streamingstjenesten trouwens. Zie ik je op. En N, met hoofdletters volgens mij allemaal. En dan komt het bij Harut. Fantastische muziek. Nogmaals, heel wat anders dan je hier in de studio. Want dit is gewoon akoestisch. Back to basic. Maar wel live in Noorderwien. Ik voel je rusteloos om me heen, ver weg van hier, zo zat, verre van stil, steeds dichterbij, voortdurend, elke keer weer. Zullen dromen nog dromen zijn, als ze me niet meer wakker maakt? Ik wil je dichtbij, op mijn huid. Als het te donker wordt, gaan we dan naar huis. Mijn hoofd tegen je arm gedrukt, onder je warmte. Stel me gerust, ik blijf het volgen vanuit het raam. Zie jij het ook, aanhoudend, elke dag meer. Zullen dromen nog dromen zijn, als ze me niet meer wakker maakt? Ik wil je dichtbij, op mijn huid. Als het te donker wordt, gaan we dan naar huis. Dat over de oprit schijnt, na lange tijd, na lange tijd. Licht dat over de oprit schijnt, na lange tijd. Voel je weer dichterbij mij.
Mooie liedse versjes dus van deze Anne Joert hier in deze uitsturing. Ik zet er maar even bij. Het album zit intussen wel op de streamingdiensten. Comfort Zone. Een hele persoonlijke plaat dus worden, maar die klinkt wel even anders als wat ze nou krijgt met je beiden hier spelen. Dus dat zit ik er even bij. Intrigerende plaat trouwens. Je kunt die horen hier om daar eens even los te fietsen. Dus bij deze. Goed. Het zit er haast op. Deze Noorderwien. Elke week dus op televisie. Alle werkdagen ben we er tussen 6 en 7 op de radio. En we ben ik van Tjeerwurgen op de verschillende internetplatforms. Waaronder YouTube, Instagram en natuurlijk nog Facebook. We gaan even naar de band. Ja, toffe band. Utrecht met je trein binnen. Album is intussen uit. Met de titel Cancelled. Papa J en The Holy Rollers. Zij krijgen Joert het laatste muzikale woord. Hoi. The mullet man killed his friends indeed because they stole his fucking shampoo. Mullet man. Strong.
Thank you very much. Wat een langzame kut, Harry. Dit nummer heet Dollar Store. Here we go.